Dit is mijn lookbook van de collectie van vorig jaar. Oh, wat je hebt vervaardigd. Ja. Aha. En hierin heb ik mijn cultuur verwerkt in die designs. Als je dan ziet, dus inheems met garen en zo gedaan. Ja, en ook nog die Pangi print gemixt met die snake print. Mm. Dus daarover had ik het dat we bijvoorbeeld traditionele, want die Pangi is hier, wordt gezien als traditioneel. Ja. En dan die snake print was vorig jaar in. Het was een print dus van het jaar. Dus heb ik het gecombineerd. Ja, die snake print met die Pangi print. Met die Pangi. En dit zijn meer modernere ontwerpen van je? Ja. Ja? Yes. En met deze collectie heb ik ook een award gewonnen? Ja. Ja? Als designer, Young Designer of the Year. Oh, ja. Van Suriname? Nee, ik was ook naar Nederland voor deze collectie. Toen had ik meegedaan aan Black Fashion Week. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.